gaan samen naar de knotse bossen, de plek waar Tico woont. Ja! We hebben een nieuw shirt voor hem en dat is zo'n leuk cadeau. Maar oh, die kwaja bears, dat poet zo goed. De grond is erg zompig. Aha. Dit zijn echt modderige modderpoelen. We moeten voorzichtig zijn. Ik wil niet dat mijn shirt, ik bedoel Tico's shirt, vies wordt. Jumpy. Oh. Die grote padden springen en spetteren hier alles onder. En ze spetteren naar mij. De kwaja bera. Hoe hou ik die nu schoon? Goed idee, kwaja bera. Ik bescherm jou, Boots. Jumpy. Hit. Hit. Wat doen ze nu? Ik zei dat ze moeten stoppen. Nee, Boots. Hit is raken. Dus nu gaan ze door. Wow-oh! Quit is stoppen! Hey, ballen, please quit! Oh, I'm so sorry! Het is goed. Het shirt is gelukkig nog helemaal schoon. What a beautiful guayabera! Thank you! Goodbye! Phew! Ik kan die guayabera beter opvouwen, voordat er iets mee gebeurt. Zo is het een heel mooi cadeau. Nu alleen nog even een lintje eromheen. Oeh, that's perfect! Een mooi cadeau voor... Tico! Kijk, bananen! En dus doe ik deze keer jou na. Bananen. Piep. Boots, Lorito weet denk ik niet hoe je een banaan eet. Wat? Weet je niet hoe je een banaan eet? Wel, je bent bij het juiste aapje. Eerst moet je hem schillen. Kijk zo. Oeh. Uh-oh. Dat klinkt als Zwieber de Vos. Hij probeert altijd alles van ons te stelen. Nee! Niet de bananen! Niet de bananen! Zwieber! We moeten hem tegenhouden. Steek je hand zo op. Doe maar na, Lorito. En zeg... Zwieber niet stelen! Zwieber niet stelen! Dat zeg ik altijd. Oh, nee! Oh, Lorito. Jij hield Zwieber ook tegen. En nu is het bananentijd. Bananentijd! Kijk zo, Lorito. Hij vindt bananen net zo lekker als jij, Boots. Let's go! Het werkt echt. De slaperige onderzoeker lag lekker in haar warme, zachte bed en zei... Bommetje! Ze waren net bijna in slaap. Zo jammer. Hoi, Benny. We proberen die crocodiles te laten slapen. Oh, oepsie. Ditje doen, jij knuffelkrokodil. Lekker zacht. Oh.
nou. Die kleine krokodil wordt nu helemaal rustig. En slaperig. Hij vindt je lief, Benny. Probeer hem in slaap te wiegen. Go to sleep, krokodilletje. Het werkt. Je bent een super knuffelaar, Benny. Kan je ze misschien alle drie vasthouden? Ik kan het proberen. Een ketelstaart. Wow, dat komt niet goed. Lach niet te hard, Benny. Ah, het is oké. Als ze maar niet kietelen achter mijn oren. Dora, wat moeten we doen? Nou, die krokodilletjes vonden het erg knus bij Benny. Dus misschien een rugzak, iets zachts en knus, want dan vallen ze misschien wel in slaap. Zeg, rugzak! Ik ben rugzak! Back, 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 back! Ik heb alles ingepakt! We moeten dus iets zachts en knus hebben. Eens kijken. Een cactus met een zonnebril op? Een bowlingbal? Een dekentje! Welke van deze zou zacht en knus zijn? Een dekentje! Ja, een dekentje! Thank you, rugzak! En miam, miam, miam! So delicious! Een blanket voor you, crocodiles! Dora, Dora! Heb ik gemaakt! Heb ik gemaakt! En dan bedoel ik gemaakt door mij dus zelf! Het is mijn eigen elastiekjesbal! Wow! Moet je al die elastiekjes zien? Hoe heb je dat gemaakt, Poets? Makkie! Pak, strik uit! Wikkel eromheen. Knal hem op zijn plek. Pak nu een andere. Strik hem uit. Nu speel ik erop alsof een gitaar. Er weer omheen. En nog maar een keer. Pak, strik, wikkel, knal. Pak, strik, wikkel, knal. De bal zit vast aan mijn vingers, dus... Kronkel, schud, kronkel, kronkel, schud, schud, kronkel, schud, kronkel, kronkel, schud, schud. Mijn hondenelastiekjesbal. En als je hem kan raken, dan vliegt hij ver weg. Want hij stuitert heel goed. Wil je het proberen? Doen we zeker. Ha, woehoe. Kom aan, Dora. Recht over de plaat. Daar gaat hij, daar gaat hij. En weg! Oh-oh, hij is echt verdwenen. Ah, what a pretty ball. Wie is dat? En waar is mijn bal? Het is oké, Poets. Kaart zal hem vastvinden. Zeg kaart! Het is een prachtige dag om te honkballen. Maar waar is de bal van Boots beland? In de herhaling. Boots slaat hem en hij vliegt het park uit. Hij stuit er langs Tico. Dan langs Isa. Wow. Langs Benny. En dan helemaal naar het buurtige bos. Wow, what a pretty ball. Brengen.
Kom aan, bootje. We gaan, we gaan. Het is te ver. We kunnen er niet aan. Tja, was er maar meer water, dan stijgt de boot. Maar waar halen we dat water dan vandaan? Van die regenwolk. Hallo, kun jij ons misschien helpen door... Sorry, ik heb vandaag een beetje last van donders. Wat zei je net? Ik zei, kun jij ons... Ze zei... Het dondert veel te veel. En waait te hard. Huh? Kom terug. Nee, langs hier. Nee, langs hier. Nee, langs hier. Dora, ik denk niet dat hij weer terugkomt. We krijgen hem wel terug, Poets. We vangen die wolk en brengen hem terug naar de rivier. Misschien heeft Rugzak wel iets om die regenwolk mee te vangen. Zeg, Rugzak! Ik ben Rugzak. Back, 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 back. Ik heb alles ingepakt. Hallo. Dora heeft iets nodig om de wolk te vangen. Pak maar uit. Bowlingballen. Touwen. Speelgoed eentjes. Waarmee kan ze de regenwolk vangen? Ja, met touwen. Yes, very good. Thank you, backpack. Heel graag gedaan. Yum, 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 yum. That's delicious. Oké, we komen je halen, regenwolk. Oh, how misty. I'm here, just look. Dora, de kwiekentoe. Ik hoor hem ook. We komen dichterbij, Boots. Maar hoe kunnen we de kwiekentoe dan zien in al deze mist? Misschien heeft Rugzak iets om die mist mee weg te wapperen. Zeg, Rugzak. Ik ben Rugzak. Back, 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 back. Ik heb alles ingepakt. Hallo. Dora wil iets om de mist mee weg te wapperen. Komt-ie! Rubberen kippen, bowlingballen, waaiers! Wat kunnen we gebruiken? Ja, de waaiers! That's excellent! Thank you, backpack! Ik heb alles ingepakt! Yum, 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 yum! That's delicious! I'm here, just look. Hij is daar ergens. Wapper maar mee. Wapper, wapper, wapper. Ik zie hem, denk ik. Dan maken we een foto. Zeg kaartklik. Kaartklik. Huh? Dat is de kwiekentoe niet. I'm here, just look. En nu zit hij daar. Wapper, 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 daar. Zeg kuitklik. Een kikker met bloemen. Dank je. I'm here, just look. Zeg kuitklik. Wieber. Leuke waaiers. We moeten hem tegenhouden. Zeg, Sweeper niet stelen. Sweeper niet stelen. Sweeper niet stelen. Oh. I'm here. Oh, nee. I'm here. Just look. Wow. Huh? Wow, kijk. Nog een cadeautje. Ben je echt niet jarig vandaag? Let maar niet op mij. Wacht eens even. Geef dat cadeautje maar hier. Ik ben maar gewoon een vod. Ik bedoel een doos. Dat is geen doos. Dat is... Sweeper! Het cadeautje. Hij gaat het stelen. Om Sweeper tegen te houden, zeggen we Sweeper niet stelen. En nu samen. Sweeper niet stelen. Sweeper niet stelen. Sweeper niet stelen. En daar is Tico. Hello, friends. Hello, Tico. Oeh, what
nice present. Yes, but we cannot open the present, Zico. Ja, maar we krijgen het niet open. Hold on. Pizza, pap? Nee, bedankt. Misschien straks als we die wolk hebben. Naar de bewolkte berg! 1, 2, 3, let's go! Wij zoeken kusje wolk naar de berg hier ver vandaan. Deze naar de vogelhuisjes, niet onze wens naar de westen gaan. Wij zoeken kusje wolk, yeah. De zon moet eindelijk slapen gaan. Misschien wat hoger, fly higher! Op en op wij vliegen, vlug, denk eens aan. Dat klinkt als... Zwiebel! Zwiebel! Kijk, die porrentortels zijn er aan het porren. Ze zijn heel erg porrig. Porrentortels? Oh, ah, oh, nee! Mijn marimba! Komt goed, Benny. We moeten alleen op de top van de berg zien te komen. Maar als we geen marimba-muziek meer kunnen maken... Gaat de ballon naar beneden! Hey, look! Daar zijn Globo en zijn ballonnenbeestjes. Hallo, Globo! We kunnen nu niet spelen, want we moeten naar de kussenwolk. Maar onze ballon gaat niet omhoog. Hey! Neem mijn ballonnenmand niet mee. Tenzij wij dan ook mee mogen. Oh, ja! Kunnen ze ons misschien naar de bewolkte berg brengen? Globo! Can you take us up in the sky? Whoa. This is great! Woohoo! Nu op naar die wolk! Let's go! Nu het zeg! Over de bergen, over het meer, onderweg naar mijn grandma. Dat is nog heel. Kom op, spel, show, kijk voor grandma, luxe taart, special cake. Hé, het is weer droog. Doe je ook mee? Leuk! Handen
handen naar voren en vangen. Goed gevangen. Gooi de bal nu naar Boots. Wow, wow, wat was dat? Dora, daar ben je. Allee, een jaguar? Nou, niet zomaar een jaguar. Allee is een alebrije jaguar. Allee, hoe? Een alebrije. Alebrije zijn kleurrijke magische wezens. En stuiterballen vangen kunnen ze heel erg goed. Dora, we hebben een hele goede onderzoeker nodig. Ik doe alles voor de alebrijes. En zij is de beste onderzoeker. En ik ben Boots, de beste vriend. Hallo Boots, ik ben Ale, beschermer van de alebrijes. We hebben jullie nodig. Tuurlijk, we helpen altijd graag. Dus jij wil onze hulp? Vooruit dan, kom maar op! Wat moeten we doen? Waar moeten we heen? Laat ik jullie zien. Spring erop. Kom op! Let's go! We helpen de alebrijes. Ik hou van dit regenwoud. Net speelden we nog met een bal en nu rijden we op een alebrije. Hey, look! Toen ze op die stam sloeg, bewoog de deur. En kijk, kleine laarsporen. My little boots! Ze hebben vast getapperde tapt op deze boomstam. Dus als wij erop dansen, dan gaat de deur open. Dans maar even met ons mee. Doe maar, Isa. Dancing, dancing, dancing! Kijk, het werkt! Dancing, dancing, dancing! Super! Zijn de laarsporen. Maar waar zijn de laarzen? Kijk, dat zijn wasbordvissen. Ik vraag het aan hen. Hallo. Hoi, visjes. Hebben jullie hier twee magische danslaarsjes gezien? Ik heb ze nodig om te kunnen luchtdansen. Luchtdansen! Luchtdansen! We hebben ze gezien. Ze zijn aan het tapperde tappen. Dus moeten we allemaal klappen. We klappen mee met het vissenlied, dan wijzen zij ons de weg. Klaar? Allemaal opgelet. Het is nu tijd voor een beetje pret. Begin! Klap maar mee! Klap op. En neer. Klap om je heen. Klap om je heen. Klap op. En neer. Klap om je heen. Klap om je heen! Yes! Klap, klap, klap wat een visje zegt! Klap, klap, klap en je vindt de weg! Klap op! En neer! Klap om je heen! Klap om je heen! Yes! Het zonnige zand ligt voorbij deze heuvel. Let's go! Die heuvel wordt steeds hitteriger. En schubberiger. En draaieriger! Hey, ga van mijn rug af! Wow! Die draak is wel chagrijnig, zeg! Ja, natuurlijk ben ik dat! Het is zo heet buiten! Dat klopt! Maar wij moeten daar boven zijn! Maar ik moet nu eerst afkoelen! Als wij daarvoor zorgen, mogen wij er dan langs? Als jullie me afkoelen, dan breng ik jullie daar zelf naartoe. Cool! Zou rugzak iets hebben voor het afkoelen van de draak? Zeg rugzak! Uh-oh! We hebben iets nodig om die draak snel af te koelen. Pak maar uit! Zou een discobal de draak afkoelen? Nee, hij moet afkoelen, dus niet dansen. Wat dacht je van een waaier? De waaier!
Ja! Thank you, backpack! Ik heb alles ingepakt. Yum, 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 yum. That's delicious. Help ons om de draak af te koelen. Alsjeblieft. Flapper met je armen en zeg waaier, waaier, waaier naar de draak. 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 Nu ik afgekoeld ben, til ik jullie op. Woehoe! Goed gewaaierd. Zonnige zand, we komen eraan. Thank you, Dora. En heb je ooit nog eens een draak nodig, dan weet je me te vinden. Roep maar samen, hey Kip, zij slaapt maar door. Ik hoop dat zij ons met jou nu wel hoort. Hey Kip, hey Kip, hey Kip, hey Kip, hey kom op, op, op. Tijd om op te staan, Kip. Hey Kip, hey Kip, hey Kip, hey Kip, hey kom op, op, op. Tijd om op te staan, Kip. Hey Kip! Ze gaat veel sneller dan wij. Hoe halen we haar weer in? Oh look, Tico's speedboot is supersnel. Daarmee halen we haar zo in. Tico, Tico! Hallo Dora. Hallo Boots. Hey, kom on board. Dora, zou Tico ons kunnen helpen om de grote rode kip in te halen? Can you help us catch up with de grote rode kip? Yes, of course. Dat klonk dus als een ja! Tico. Maar welke kant ging de grote rode kip dan op? We moeten zorgen dat Tico de goede kant op gaat. Zijn de stenen langs de kant red of zijn ze blue? Ze zijn blauw. Blue. Wow. Wee. En zijn de stenen langs de kant waar wij naartoe moeten red of zijn ze blue? Red. Wee! Yes, very good. Jij koos de goede kant. En daar is de grote rode kip. Huh? Zie hier, mijn machtige jaspak. Hij wil wel heel graag dat cadeautje. Dus ik ga het stelen. Liever niet. Oh-oh. Van mij. Vlug, Boots. Ik geef je een zetje. Huh? En nu nog een beetje extra jatkracht hebben. Oh, nee. Dat was een ballerina-knopje. Oh. Voordat Zwieber er is. Geen probleem hoor. Met mijn jatpak ben ik sneller op die berg dan dat jullie kunnen zeggen Zwieber niet stelen. Wij kunnen nooit zo snel die berg opklimmen. Het verrassingsvisje kan dus niet doorgaan. Dat laten we echt niet gebeuren, Boots. We vragen ons ballonnenmaatje Globo om een lift. Can you please give us a ride? Uh-oh, er is alleen maar één probleem. Grote sandwichcookies rollen recht op ons af. Ze zijn lekker en gevaarlijk. Koekjeslawine, we moeten springen. Zeg spring omhoog. Zeg jump up. Jump up! Kijk, Zwieber is bijna bij het cadeau. Zeg, jump up! Jump up!
bent. Kom op! We zijn bij de ballonnenklif. Dat cadeautje wordt van mij. Watch out! Zwieber komt steeds dichterbij. Hey, look! Met die ballonnen kunnen we naar de overkant. Woehoe! Het lukt Zwieber nooit om ons nu in te halen. Zwieber haalt ons in. Ik ga het stelen. Ik zal dat cadeautje stelen! Run faster! Nog een keer! Run faster! Roar! Veel succes! Good luck to you! Over de brug. Waar wachten we nog op? Niets kan ons tegenhouden. Wow! Bijna niets dan. Boots! Het is oké. Ik hou me wel vast. Kito, Kito, Kito. Kito, Kito, Kito. Kito, Kito, Kito. Wow. Dat zijn kietelvissen. Waarom heten ze? Kito, Kito, Kito. Kito, Kito, Kito. Kito, Kito. Oh, daarom dus. Ik hou het niet vol. Te veel. Kietelvissen. We moeten Boots redden. Allee, heb je genoeg kracht om te vliegen? Alleen met jullie hulp. We gaan proberen te vliegen. Zeg, let's fly. Let's fly. Wow, heb je vleugels? Geweldig. Woehoe! Hey, kijk! Oh-oh! We moeten Ash inhalen. Hoe gaan we dat doen? We hebben iets nodig dat ons omhoog kan tillen naar Ash. Klim erop, Boots. Het lukt net niet. Maar dat kan wel met Isa's go-up bloemen. Isa! Isa! Onze vriend zit daar in Benny's ballon en we moeten hem inhalen. Oh nee! Mogen we jouw bloemen gebruiken? Natuurlijk mag dat. 3 go-up bloemen voor jullie. Dankjewel, Isa. Zeg het maar, ik sta altijd klaar. Help ons om naar Ash te gaan. Om omhoog te vliegen zeggen we go-up. Go-up! Ook wel hebben. We zijn er bijna, Dora. Nog één keer. Dus zeg, go up. Go up. Wat dacht je van? Een bubbelvlucht. Oeh, ja. Tico? Yes, yes, yes. Magical bubble trick. Geweldig! Kom op en bubbel zweef naar mee. Voel die grote rode kippenbubbel. We gaan omhoog. We zweven. We vliegen. In my bubble that's magical. Onze vriend als grote kippie. En hou haar neer, is onze missie. Maar de situation though. Daar zijn vrienden voor. Oh.
is hulp overal. Look at the view, you're beautiful side here. Oh, grote rode kip zweven. Wow, prachtig. Oh, look over here. Enorme orchideeën. Oeh. Oh, en grote passiebloemen. Ah. De grote rode kip inhalen wordt gelukkig echt een makkie. Kijk uit, zotte zonnebloemen. Ai, we duwen de bubbel gewoon vooruit. We duwen de bubbel die kant op en zeggen push the bubble. Push the bubble. Wow. Another one. Nu duwen we die kant op en zeggen push the bubble. Push the bubble. Wow. Daar is er nog eentje. De laatste. Duw die kant op en zeg push the bubble. Push the bubble. Heel fijn, maar een beetje te stuiterig. En groen is trouwens ook niet echt mijn kleur. I know! And these are the best ones. Dus dit zijn de beste? Kijk eens hoe ze glanzen. Look how they shine. Hebben deze straalraketten of stuiterveren? Wat gebeurt er? Ben ik aan het dansen? Moet je zien, Dora. Ik ben aan het dansen. Dan zijn het danslaarzen. En ze dansen met me mee. Hey! Geen tapper dansen op mijn brug. Je boots. Wil je tangoën? Tico, get the boots! Phew. Zeg me alsjeblieft dat mijn laarzen nu klaar zijn. Yes, your boots are washed and ready. Woohoo! Ik heb mijn eigen boots weer terug. Ik heb ze zo gemist. Goed zo, boots. Yay! Wat gaan we brengen? Special cake! Bring it to your grandma. Luxe taart! Over de bergen. Over het meer. Onderweg naar mijn grandma. De taart is nog heel. One, two. Knotse bossen. En daar is Tico. Hello, friends. Oh, what a delicious cake. Hoho, Tico. We moeten wachten. Yes, the cake is for Benny's grandma. Die speciale taartdag. Oh, it's special cake day. Come on, hurry up. Uh-oh, het waait heel hard. Hit it! Goed geraakt, Tico. What a great hit! Ha! Goed zo, Tico! Het zijn er te veel. Alle noten. Hey, can you help me? Wij gaan Tico helpen. Als jij noten ziet, dan zeg je nuts. Daar komen we.
muzikale bos is aan de andere kant. Maar hoe komen we daar ooit overheen? Hij is super hoog. It's really high. Hij is zeker twee keer zo groot als ik. Kijk, daar is Benny. Hij kan ons een lift geven naar de andere kant van de hoogste berg. Wuif met je hand en zeg Benny. Benny! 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 Benny? Dat ben ik. Hey jongens. Wow, mooi ding. Maar waarom ging je klappen? Kijk maar eens. Mijn ballon werkt door te klappen. En klap ik heel snel, dan vliegt hij de lucht in. Wee! En als ik langzaam klap, gaat hij naar beneden. Wow. Incredible. Wow. Zo cool. Benny, kun jij ons een lift geven over de hoogste berg naar het muzikale bos? Het muzikale bos? Maar daar kom ik net vandaan. Ik hoorde daar een geluid. Wiezel, wozel, woe. En ik ging er als de wiezel, wozel, woe vandoor. Wow. Iedereen in het bos zal er vandoor gaan voor de wiezel, wozel, woe. Daarom moeten we weten wat het is en dan stoppen we het. Kun jij ons helpen, Benny? Tuurlijk. Wiezel, wozel, woe. We komen eraan. That's perfect. Come on, let's go. Allemaal heel snel klappen, zodat de ballon de lucht in gaat. Klaar? Klap, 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 klap! Goed zo! Oh-oh! We vliegen te laag om over de hoogste berg te gaan. We gaan botsen! We klappen zo hard als we kunnen om over de hoogste berg te vliegen. Klap supersnel! Sneller! Sneller! Pas snel klappen. Het is eigenlijk een beetje te groot en geweldig. Ik help je wel, Boots. Jij bent zo'n goede vriend, Dora. Nothing is better than being friends. Niets is beter dan vrienden zijn. Er is echt niks fijner dan vrienden zijn. We are best friends, zijn elkaar voor altijd. Reken maar op mij, ik vertrouw op jou. En wat jij krijgt van mij, dat geef ik ook aan jou. Wij blijven bij elkaar, waar wij ook heen gaan. Daar sta ik voor jou klaar. My best friend! Een vriend met wie je van alles deelt. En lacht en dans en leuk samen speelt. Er is echt niks fijner. Echt niks fijner dan vriendschap. Zo kunnen we er niet overheen. Excuseer me, maar we moeten naar de overkant. Hey, give me the ball. Nee, je moet die bal aan mij geven. Van mij. No, it is mine. Uh-oh, de ene kant van de brug wil de bal niet delen met de andere kant. En wij kunnen niet naar de overkant als zij zo doorgaan. Ik weet het. We laten ze zien dat het veel leuker is om samen te spelen. Ja, dat doen we. Nu zeggen we dat ze moeten delen. Dus gaan we zeggen, you have to share. Zeg, you have to share. You have to share. Hier komt de bal. Hier komt de bal. Bye.
keer. Til je arm boven je hoofd en dan lassoen, lassoen, lassoen. Nu tel ik tot 3 en gooi je. 1, 2, 3. Lassoen! Phew! Bedankt! Jij leert een deel van de dans. Echt waar? Wow, echt waar! Hey regenwolk, kon jij het misschien laten... Hij hoort ons nog steeds niet. Wat zei je net? Hij kon ons niet horen, dus laten we hem zien wat we willen. Doe met je vingers alsof het regent. Oh, jullie willen dat het regent. Daar! Komt-ie! Thank you, Raincloud. You're welcome! Dat was geweldig! Wij deden zo! Een regenwolk liet het toen echt regenen. Dat was supercool! Ja, en jij leerde ook het tweede deel van de dans. Niet waar. Wel waar. It'll all be okay. Ik weet het al hoor. Wel, ik ook. We hebben hulp nodig van onze sterkste vriend. Wie? Van jou, Benny. Oh ja! Ik zal die piata eens leren. Je hoeft hem niet te verscheuren hoor, Benny. We hoeven alleen maar... Heb je dat gehoord, Das? Super! Hij wil onze piñata stelen. Oepsie! Dat was makkelijk. Hey, misschien kan Zwieber hem open krijgen. Kan jij deze piñata misschien open krijgen? Oh, nou, eens even zien. Oh, nee! Niet open? Ja, dat lukt wel. Dat beloof ik. Maar we hebben alles al geprobeerd. Zingen. Pikken. Verscheuren. Zwaaien. Alles dus! Friends, no! Want deze soort piñata sla je niet open. Deze piñata strik je open. Oh! Dat wist ik. Help Isabelle en Guillermo met de piñata. Trek aan het touwtje en zing. Pull it, pull it, pull it. Klaar? Pull it, pull it, pull it. Trek aan de piñata. Pull it, pull it, pull it. Nu is hij open. We pull it. Trok je hard aan die piñata. Rotaties, snoep en surprises voor allemaal. Ja! Yeah. We open de piñata. Bijna de magische noot terug. Look, a cave. Wow, wat is het hier donker, Boots? Ik ben hier, Benny. Je bent tegen een paar stenen aan het praten. Oepsie, dag paar stenen. I am sorry. Ik zie helemaal niks. Misschien heeft rugzak wel iets om in het donker mee te zien. Dan moet je zeggen rugzak. Ik schijn nodig te zijn. Nu ik het zeg, we moeten iets hebben dat in het donker kan schijnen. Pak maar uit. Een trompet? Kan een trompet in het donker schijnen? No, backpack. Oké, probeer het nog eens. Een zaklamp, een emmer, een sandwich. Wat kan er in het donker schijnen? Ja, een zaklamp. Wat een goed idee. Thank you, backpack. Ik heb alles ingepakt. Hoppende hop, hop. Wow, de uitgang. Wacht, Boots. De touwen zijn misschien een lastige list. Wow.
Er moet een knop zijn om op te drukken, zodat de taal weer weggaan. Ik denk echt niet dat er hier een magische knop is die we kunnen... Oh, daar is hij. Iemand moet daar doorheen zonder iets aan te raken. Iemand die heel klein is en dapper. Someone small and brave. That's me! Wauw, die is lelijk. Dat zou ik niet kunnen. Zie hem eens gaan. Tico. Boots, dat boomdinges is de aanwijzing. Het lijkt precies op jullie boom, Olive. Hey, look, er mist een stukje. Dus als we dat stukje vinden... Dan zal het regenboogwater weer gaan stromen. Welk stukje is verdwenen? Ja, it's a star. Een ster. Dus we zoeken naar een kristal in de vorm van een ster. Zien jullie het? Ja, daar is het. Oeh. Dat klinkt als Zwieber. Stelen! Het kristal! Dat is het. Brul heel hard mee met Ale. Het kristal komt naar jou toe. Vang het! Vang het! Very good! Gooi hem nu terug. Yay! Het is goed! En nu gaan we dat regenboogwater laten stromen. Regenboogwater! En het sputtert en spottert de grot uit. Ale, je toverkracht komt terug. Zwemfest, zodat we veilig zijn. Nog maar één deel van de dans te leren. Ik hoop dat het gaat lukken voor het feestje. Het lukt je vast wel. Wil jij nu sturen? Oh, heel graag! No, daar zijn de hongervissen. Nu moeten we alleen nog langs die rotsen. Dat zijn geen rotsen, Boots. Dat zijn krokodillen. Dacht het niet, krokodils. Draai het stuur. Draai, draai, draai. Phew. Maar wacht eens. Zijn dat krokodillen? En hongervissen? Draai, draai, draai. Overal naartoe. Zoom, zoom, zoom. Oh, Boots. Jij doet nu het derde deel. Huh? Ja. Huh? Oh ja. Alle bananen. Precies op tijd, Boots. En nu naar het feestje. Mee voor de blauwe kleur? Spring zo op en neer en zeg blue color, blue color, blue color. Blue color, blue color, blue color. Goed gesprongen. We hebben blauw. De volgende is red. Oh, rood. Daar weet ik wel iets op. Zingende rode rozen. Kom op. This is red, my color. Hallo. Kunnen jullie helpen? Rainbow is haar rood kwijt. Wat
vinden jullie ervan? Geven we ze wat rood? We geven ze wat rood. Hoe maken we ons mooiste rood? Door te zingen. Zingen jullie mee? Als je zo aandringt. Ja, ik. Ik ook. Zing maar mee. This is red, my color. This is red, my color. Harder. This is red, my color. This is red, my color. Red. Bravo. Yay. Jouw empanadas zijn zo lekker, Penny. Thank you, Dora. Ik ben echt blij dat ik dit kraam heb. Nu kan ik mijn empanadas delen met iedereen. Empanadas! Ze zijn yummy. En fantastisch. Ze zijn... Jamtastisch! Waar heb ik nu trek in? Ik wil 1 pizzapuntje graag. Oh, sorry, oude brontrol. Ik heb alleen empanadas. Tja, doe dan maar een bordje spaghetti. Geen spaghetti, alleen empanadas. Je moet er echt één proeven. Ze zijn gevuld met banaan en chocola. En ze zijn heerlijk. Of beter gezegd, fantastisch. Ik weet het niet hoor. Wat is er zo geweldig aan? Wat er zo geweldig aan is? Een halve maan post en met iets warms en zachts van binnen. Als een donut of een crepe en het is echt wat wij graag willen. Benny maakt nu echt na met zijn empanadakraam. Je moet het, moet het, moet het. Benny's empanadas proeven. Je moet het, moet het, moet het. Benny's empanadas proeven. Nou, klapperige hap om te beginnen. Warm en kleverig en zoet. Interessant! Heb je ook een tosti? I'm hungry! Empanada tijd! Waarom duurt het zo lang? Bah! Probeer nou een empanada. Je vindt het vast erg lekker. Misschien. Mag ik de menukaart? Oh. Hallo, I'm Dora. En het is zo heet buiten. Oh, it's so hot. Yes, Daddy. Gelukkig komt Olga de octopus hierheen. En zij heeft voor ieder van ons iets om af te koelen. Het is ijskoud. Verfrissend. En heerlijk. Ice cream! Heb jij te warm, dan koel je af. Met een ijskoude ice cream. Mango, banana, coconut, ice cream. Al die smaken en kleuren.